Wij zijn de Louise Rood, met het liedje daar moesten we geboren zijn. Voor ons verdient een goed begin in 2019 Schraasmeet. We zijn over de grens getrokken naar Neer, want ook zij horen erbij. En we staan op de stoep bij Schraasmeets, die woont hier. We zijn op pad voor All You Need Is vastelovend en we zijn op zoek naar Schraasmeets. Ja, dat is toch wel zo. Oh, nou fijn. Mogen we binnenkomen? Hoi, dank je. Schra zal vanaf het begin van het PNM zitten in een jury van Neer. En Schra heeft het altijd met veel plezier en veel inzet gedaan en daarom vinden wij dat hij het verdient. Ja, er zijn een paar mensen die jou een leuke avond willen bezorgen zo in het begin van 2019. Heb jij enig idee wie dat kan zijn en waarom? Nee, niet, echt niet zo druk. Niet dat ik weet, ik wil best wel veel. Moet ik het zoeken in een vaste morgen? Zeker, zeker. Als je niet eerlijk hebt voor de kwiebes, wil ik gewoon niet. Ik heb wel lang de PNM gejureerd, een jaar of 12. Oh, dat wordt al warm. En in Neer ook eens vaker gejureerd? Ja, nee, 20 jaar. Oh. Ja, heel lang. Een jurylid een hart en nieren hoor ik wel. Ja, natuurlijk. En ga je zelf ook naar het PNM Liedjesfestival toe? Ik denk het dit jaar niet, maar die zit nog met een verjaardag, want dat is nu de komende zondag. Ja. En dan heb ik heel vaak moeten schuiven, voor mij de zoon van mij. Die is dan altijd jeurig en dat heb ik gemaakt altijd van, ja pap moet hebben gewoon, ja. Dat is gewoon, Ja, je zult toch moeten gaan, want de Louise Rood die zegt wij willen dat Schraasmeets er naartoe Ja, gaat. zo. En ik kreeg 2 kaartjes van ons. Wacht eens, want zondag moet weinig dat ik dit dan wel. Dat is gelukkig, want ik heb gekald van zondagmiddag, dus dat is dan de 13e. Ongeveer. Dus die kunt van Louise. Oh. Ja, precies. Oh, dus ja, het vuur ook van de bier opgezet en gestaan. Ik ben 21 jaar weg, dat toch wat bij geweest, dus veel succes ermee. Dankjewel. En dat ze er allemaal met plezier aan met mogen doen. Deelnemers, de hulp die ze allemaal hebben, de organisatie. Dat is toch even, uiteindelijk heeft ze dat toch wel. Zeker. Wij De Louise Rood. wensen een geweldige start in 2019 en hopelijk zien we 12 januari op het PNM Liedjesfestival. Hey!